ben gewoon geniet van de Meulen. De kant is namelijk diep. En ik ben hier in het grootste meestal. We zijn En jou door de jury nou? Ik zit in de jury. Nu door in de jury te zitten. Ik zeg nog nooit hier. Oké. Wil hij natuurlijk wel door hoor. Ja, nou, ik heb van de weekend moest jippen en ik meestal bellen. Moest jagen. Natuurlijk hebben ze met een einekoerflechtsjen. Volgens mij bist ook de jongste deelnemer hier, hè? Ja, dat denk ik. Dat denk je zelf weg. En wie bist ook? Ate. En wie komt erbij? Mantrum. En dus is die maar niet paken? Nee. Oh, net die paken. Nee. Ate. Die moet dus niet paken. Oh, op die manier. En hoe oud bist ook? Treintje. Hoe lang was dit al? Dit is even begonnen. Oh, dat is toch wel mooi van rechts, hè? Wie heeft hij dat weer? Zo. Criteria nou ook, wat je ook in de koers hebt. Nou, we hebben verschillende criteria. Ja? Je ziet van de witte jetten dat in ieder geval, in ieder geval sterk wat herkennen. Ja? En dan met dit rondgenomen. Dus je zit eigenlijk Dat is er een beetje op steen. ja, zo'n extra stik en dan met je bovenop de makkelijk. En nog de volgende stik erop. Dus die is er maar net de druk wezen, zodat er geen andere beesten bij komen. Dus deze hier kan ik wat uit. Ik zal iets mogelijk dat de eindelijk naar binnen kan, maar dat hij wel eens een veilige wereld zit. Nee, dan ben je even een meer aspecten Ja, best een kleurenmaat. ja. Ja. En ja, ook heel verschillend. Dus ja, ik vond het ook wel mooi. Dan volgens mij heb je deze shit, maar hier is al een pizza sandje. Oh, ja.